wat een klapper. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Joet van u ter henne de vierde wedstrijd alweer van het SKS kampioenschap. En hoe is het mogelijk, Geertje? Maar de sjogcijfers van deze podcast, ze zitten nog altijd terug het dak in. Ik zet het iets, zie het klokje weer op 15, even zien, ja, op 15 minuten. En als hij dan aangeeft, dan is het echt voorbij. Mijn naam is Arie de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de Njoggenvoudig SKS-winner Douwe Visser van Snits. Welkom, Douwe. Dankjewel. Ik vind het een eer dat je zist. Ik vind het een eer om je te wijzen. Echt weer? Ja. Ja, voor Geertje is het doodgewoon, maar voor u is het echt... Ik vind het fantastisch. Echt weer. Ja. Ik vind het heel mooi. Nou, je hebt ziet net even om elkaar niet krijgt. Ja, Hè? ja, Even dat viel fijn. zo lang Maar dat in. viel vertrouwd. Ja, precies. Goed zo. Hey, nou ja, wat hebben we een mooie dag uit kiezen om te ja. zeggen van misschien is het wel leuk om deze keer uit te nodigen voor deze podcast. Ja, nee, maar je hebt het voelt voor de werkelijkheid. Ja. Dat past precies. Ja, toch? Want even het verhaal van de dag, jongens. Want, nou, laten we eerlijk zijn. Een Ierlien, hier op terrein, op een Snitse maar. Wie heel Friesland in reparoer. En wie het heel oors, wie de situatie heel oors met een snekenpan. Jappie lag in het ziekenhuis. Naar die geweldige onvaring met Huzum. En nou is het gewoon 180 graden oors. En ja, is het een en al euforie bij de familie Visser. Ja, zeker. Nou ja, gezien het verloop van de oude 102 dagen, wedstrijddagen. Ja, wie dit wel even heel erg leuk, hè, om het een beetje weer in evenwicht te brengen. Ja, toch wel een verrassing, hè? Dat Snits het nou zo goed doet. Wat een verrassing. Wat een verrassing. Nou ja, maar ze zitten wel wat in de raadskring weer in denken, toch? Douwe? Nou ja, maar ze moeten een beetje zwaarder maken met klasseringen van 8, 12 en 13. Ja, je hebt wel rationele verklaringen voor, maar toch, het viel net lekker natuurlijk. Hè. En als dan dit gebeurt, ja, dat is natuurlijk, kom je weer een beetje weer om. Maar Jappie zei in het interview met die van, ja, die Lietse Wetters, dat luidt u zich net zo. En toen dacht ik van, maar Douwe kon het wel. Ja, maar de eerste zingen hier zit ik achter elke BM-fest. Oké. Ja. Ja? Nee, ja, maar goed. Nee, maar de bestikkers van 14 naar 1. Ja, zeker. Ja, op het laatst begon het wel te wennen. Hè? Ja, de laatste 15 jaar, denk ik, werden de gemiddeldes beter. En we wonnen ook wel eens een wedstrijdje. Maar de eerste zingen hier wie bij mij, ik hopeloos. Oké. Maar dan moet je dus omwennen. Ja, dat moet je om wennen. Het draaien gaat oors, het op gang komen gaat oors. De zwurren die kennen op sommige plekken net zit jip. En dan komt er wel wien in en dan duurt het weer te lang. En dan komt er weer een oorschip gewoon op bakboord, omdat jou door het verkeerd inzetten. Ja, dan moet je weer om eraf. En ja, dat moet je echt om wennen. Het is een orde manier verschil. Ja, maar na die eerste wedstrijden, even heel eerlijk, hè, zie je wat in de ras? Nou nee, niet meer om de mensen, hè, dat ze weer goed in geestelijk in vorm komen, zeg maar, wedstrijdvorm. Maar je kon alles waarschijnlijk dat schip en keer er niks van, dat hele voorseizoen al net. En als het alle keer goed ging, zien even de rond, dan zeg ik direct dat het schip wel op gang kwam. Dus dat is het punt. Dat is een peer hoe je maar de situatie om, Ja. de werkelijkheid, als bemanning zijn. Hè. Maar Douwe bist een heer en meester in het mentale deel, toch? Dus daar heeft ze er weer bij gekregen. Ik heb niks gekregen, dat is echt zelf. Dat is hetzelfde deel? Heeft er überhaupt nog een bepaalde rol? Nee, nou, een beetje adviseren zo nou en dan. Ja, Beetje klankborden. ja, die. Zo nemen ze dat, hè? Dat is modern. Dat is Even gewoon- sparren. Ja, dat is gewoon een beetje een klankbord, een beetje sparringpartner voor bepaalde technische probleempjes. Hè. Jou praat je dan niet mooi. En maar weer net, nee. Ja, misschien is dat even sparringpartner wezen dan van Ljouwert. Want die zit ook in de rats, hè? Van wie? Ljouwert. Ja. Ik heb geen idee wat dat krijg ik al Nee, maar dat vraag ik altijd even een keertje. Want Geertje, Oh ja, je hebt kijk. een hotline met Willem. Een hotline met Nou, Willem. ik hier deze keer een hotline met Pieter Jan Pasma, Ah, de adviseur. de adviseur. En die vertelde dat dat zit dus echt tussen de eren. Dit is een mentaal dingetje. Ja. Hij zei, wij staan nog net goed in verbinding met elkaar. En dat geldt voor het hele team. Dat geldt net alleen nog tussen Pieter Jan en Willem, maar dat geldt voor het hele team. Hij zei, die verbinding, dat mag gewoon beter. Soms is er even, maar hij zei, het is er nog te vaak ik net. Maar goed, ze bent toch de nummer 12 van vorig jaar. En Ja. die elke jaar gaat een beetje beter. Het team is er net heel bot verloren. Nee, het team is eigenlijk net verloren. Net. Nee, Nee, hoe kan maar het dan? Hij zou nou, het volgens mij maken dan. Nee, dat maar het- er is in het voorseizoen van alles gebeurd. Hè, de formule. Reboelje, ja, de reboelje Daar die is er hij, is, maar de SKS over de formule. Nou, er weer een oorzaken dat Willem echt net blied maar weer. En ja, dan stiet de kop net helemaal goed bij het ziel, denk ik dan maar. Ja.
Maar Is dat een misschien logische verklaring? Ik vind het, ik kan je er helemaal achter staan. Ja? Ja, dat klopt. Zeg maar, wat we kregen, ik zei nog steeds, 2 dagen die ze kregen achter de regen, grauw weer nog een beetje verklaarbaar, omdat ze zelf de stad eigenlijk verknoeiden. Nou, voor de rest hield het eigenlijk wel aardig. En als dan die waai de veen op Jan Water achter omkruis op die manier, nou, dan kan het niet nog half verkeerd zitten gaan. Hè? En dan kan ik op het moment dat het eigenlijk makkelijk kan gebeuren kan de connectie tussen iedereen aan boord er niet wijzen. Of leer ik het oorsformuleren, als er 12 treinmeisjes niet met het team meedoen, dan is de rest kansloos. Want dan is het werk wat die oren achtduren, bij wijze van spreken, is ik veel minder effectief. Dus het moet wel met elkaar. Ja, en de pilot tot aan de scoreman, tot aan de schipper, het moet in hetzelfde verhaal, in dezelfde werkelijkheid zitten. En ze gaan de trein uitstappen, of 2, of 1, dan functioneert het geheel niet meer. Hè? Je bent, hoe noemen ze dat ook, iets, maar de zwakste schakel bepaalt de sterkte van de ketting. Ja. Nou, en zo is het. En dan wist altijd een van de pioniers, toch? Dan wist er altijd heel bot met wanden. Ja. Ik hield heel gauw in de gaten. Nou, hier het zien 15, ik weet het, maar in die periode, dat is een stapje voor stapje proces Ja, natuurlijk. maar dat is net heel gauw, na 15 jaar. Nee, maar ik ben een langzame leerling. Ja, Voor mij weer dat snel. oké. De LTO zwakstroom. Dus dat het materiaal kan schepen. Dat kan iedereen. Maar mensen omgaan en die op een bepaalde manier in de wedstrijd zetten, dat is een hele moeilijke factor en dat is wel heel bepalend. Dus daar heb ik op een gegeven moment volle meer aandacht aan besteed. Ja, werd trouwens Geertje een soort ondacht onbesteed het. Dat is, zet juist er echt een statement maken, hè, Geertje. Want dan wie dus echt teleursteld dat hij een oranje koeken wie op Jenne Woord. Ja. Hoe wie dat van de morgen bij de routebespreking van Ter Henne? Want dat willen de mensen toch graag weten. Mijn moment. Ja, de is wie dat- oranje koeken. Oh, de wie oranje Ja, door vregens aan ze nog nooit mijn moment. Maar Ja, dat is het dus. Dat is dit. Ja, de oranje koek, heerlijk. De oranje koek Ja. in de boerderij? Ja. Ja, Oké. ja, maar dan miste dat op Jenne Woord. Ja. Ja, En hier is de Ja. Friese Dumkes en dat is Ja, de koningin in het zin. Nee, dan kies ik voor oranje koek. Ja. Morgen geven we naar Langwaard. Nou, meestal Geertje zou het echt heel bot waarderen als er dan een kabakje voor haar kleertje, toch? Bij deze. Goed, en dan... Appeltaart mooi ik, ja. ja, Ja, nou, we hebben het niet kijk wel even kwart horen hoe die enorme klapper vliegen hier op Ter Henne. Ik ken er nou zo'n kwart ek hoe mij praten, hoe wat dat is om een klapper mooi te maken. Oh ja. Want ik zie juist er op het achterdek bij Jenne Woord. Ja. En we hebben zelfs nieuwsuur hellen. Ja. Zie je in het eerste de situatie van Oekraïne. Daarna kwamen de boerenprotesten. En toen kwamen wij. De klap van Jenne Woord, Tjen Lauwert. Ja. En daarna nog de straat. Verslaggever Omroep Friesland. En daarna kwam nog de straat van Hormuz. Dus Oh, ja, ja. we zitten in een mooi rietje. Ja, zet je in de highlights. Zit je in de highlights? Heeft je ook wel eens een klapper mij maken? Nee, gelukkig niet. Nee, nooit? Nou, ik geloof het niet. Nee. Echt niet weer net? Nee. Want hoe lang is het ook skipper geweest? Och, lieverd. Nou, meneer, Het 3 Ja. Ja, zoiets, ja. Ik ben in 23 op het schutje gekomen en dan heb ik van alles deed. En in 89 ben ik schipper geworden. Tot een zandje, dus hij is 3 Ja. En nooit zo'n klapper mij maken, gelukkig. Nee, ik heb nooit zo. Nee. Want hoe heeft u dat beleven? Vorig jaar toen hier op een snitse maar Jappie. Ja, samenloop van omstandigheden. Dat heet het. Waar ik het. Hè? Ja. Ja, maar wat doch, want het is wel die zoon en Ja, die ja. Pagers is er die het om boord zit. En, ja. Ja, de eerste. Ik hier bij een mazzel. Dat Gerhard Pietersma, die zit op de provinciale begeleiding boord, zeg maar. En die kwam heel gauw om te vertellen dat het, hoe dat wie. Dus dan weer uit de ergste brand waren, maar ja, dat schrikt je natuurlijk. Ja, schrikt je wezenloos. Ja, zie wezenloos. Ja. Ja, dat is jongens is een heel groot deel van je leven, maar dat is het net wurg. Nee. Dus dat is verschrikkelijk. Ja, Ja. dat is misschien ook wel de reden waarom de wedstrijdleider het eerst mijn oren uitstelt hier, hè, Joert. Ja, zo best. En dat wie bij de routebespreking en wie iemand die het applaudisseerde daarop. En dat wie Pieter Meter van Akkeren. Oké. Ja, die wie het blijkbaar, die Ja. voelde het een goede Nee, beslissing. volgens mij vond elke niet het een goede beslissing. Ja. Ja, omdat die echte vlaggen van Sais, Ja. die wien eruit. Ja. Na 3 uur, of is dat weer de Ja. verwachting. Ja. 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 Goed jongens, Jenne Woord hier een goede start, maar laat het ook een beetje lezen. Nou ja, die hier een verkeerde slag. En dat is toch Ja. een goed jongen heeft, ergens bij die gate.
Maken ze een verkeerde keuze? Ja, en ondanks dat het vrij hard waaide, wie die winst soms toch wel heel erg variabel qua windrichting. Hè? Zij kwam Heerenveen ook heel dicht bij Snits. Ja. Want die Osilde de Boei dient te gevolgen een beetje. Ja, en Heerenveen die zit op de kortste route te varen. Dus ja, die kwam heel dichtbij. Ja. En want je verwacht ze eigenlijk niet, maar Schaffelen wind. Maar hij weet toch wel zo'n 20 graden meer naar rechts. Naar het noorden, zeg maar. En, Tonsjes ben ik een paar keer online. ja. Ja. Dus, Maar hoe zit het daar dan naar te zien? Want dan luistert op het wetter, maar dan ga je weer naar binnen voor de televisiebeelden en dan weer Ja. de boeten en, Ja. en dan het commentaar van Geertje erbij. ik ren mijn ongeluk. Ja, de stappen tellen. Dus, Ja, ik val kilo's aan in discussie. En dat dek, met aan de televisie. Ja, ja. Ik en net, maar ja, dat komt van de oranje koeken. Ja, van al die oranje koek. ik hoor het. Ja, precies. Nee, maar ben je dan echt gespannen? Of Ja, hoe zit er naar die beelden te zien? Ja, nou ja, heel erg oplettend. Wat gebeurt er en waarom gebeurt het vooral? Hè? Zoals je hoort is het heel spannend. Hoe reageert het schip op die windschiftingen en op de vlagen, op de druk. Dus daar kan je dan zien dat ze het wol of net goed de schoten betjennen. Of Jappie de zeilen goed opzetten heeft. En ja, daar heeft geen invloed meer op. Maar je weet wel wat de effecten zijn, dat het goed is of dat het verkeerd is. Je gaat in de voorbereiding op. Nou ja, daar zit naar de zin en daar zit die druk om te maken. En over de zeuren, dat doe ik je nou net, maar ik wil dat ik thuis wel. Ja. Ja, is dat de voetriet? Ja, tuurlijk. Ja. Tuurlijk. En mijn vrouw zei dan altijd van, hou die stilte zeuren en dan is mijn mij gemeurd. Zeg maar zo, ongeveer. Ja. Ja. Maar dat is dus net alleen dat te jaren maar die vrouw, of ben er nog meer dan op het schip? Nee, we zijn Jood weer een hele club. Oh ja. Ja. En heb alle je snitsers. Ja. En die zitten nou, er al je- zelfs een per uur lang waren, want daar wen het Jappie. Dus, Oh ja. En die zitten er al je te voetrien dan op elkaar, een beetje nou, op die zitten Jappie. niet Al alle, dus die zitten al boven. Als het heel erg 4 voet is en ik wil precies weten hoe het zit, dan kijk ik in mijn eentje even naar de televisie. Zeg maar. Oh ja. En de rest zit boven. Ja. Want de start, heel eerlijk, wie net geweldig. Het joeg Jappie naar ouder in hectare. Ja. Maar goed. Maar het schip gewoon goed. En ze draaien op tijd. Hè? Dat, ja. Dus als je dan naar Zazen weer omkomen, dan leidt er oerlijk confetti van het feest nog. Nou ja, we hebben het overdreven, maar dat is wel een feest, ja. Ja, zeker. Confetti. Hey jongens, die start, want Akkerem ziet wel mis. Hè? Die moest extra draaien. Die is trouwens nog best wel aardig. Die had het nog wel knap Het heel die. goed in. Die had heel het Ja, schild. ja. Want die moesten achter ons sluiten en die ben nu dan zonde. Ja, die rent goed. Van Die rent 14 naar goed. Zon. Ja. Ja, dus die had heel best in. En als die start goed was weer, nou, Ja, wat ja, dan? ze zien er heel mooi, weer echt een pikstart. En wat zijn nou, dat vind ik echt heel erg leuk van Klaas van der Mullen. Leuk hè? Ja, dat is echt Ja. heel goed. Want Ja. ik zei van hij de laatste 4 jaar hier altijd in het rechterrietje. Ja. Maar nu zit hij echt keurig. Ja. En nou op het podium, dat is echt wel heel erg leuk. En hij hier het weer over het team, hè? Ja. Ja. Nee, maar dat is elementair. Ja. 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 Vroeger kostte mijn materiaalverschillen Ja. iets winnen. Maar Ja. het materiaal is bij iedereen Is goed. op topniveau. Ja. Dus het Ja. moest het echt in de bediening zien. Ja. En in de mentale eenheid in die 14 Ja. dagen. Ja. Ja, maar goed, Akkerem gaat naar voren. Wordt gaat naar voren. Beide stemden trouwens Chin. De zeilformule, de nieuwe Klopt, formule. klopt. Maar die doet het nou Ja. eigenlijk hartstikke goed. Ja, ja. Dat brengt mij trouwens bij de Sjoggersvraag. De Sjoggersvraag. Er heeft nog een keer de SKS woen. Ik zit hier nou maar bij. Maar wat wie de allermooiste? Ach. Ja, je mag kiezen. 96, wie een van de allermooisten. 96, ik Ja. noteer hem. Qua 96. zin, qua beleving vind ik 94 uiteraard de mooiste. Dat weer Want de eerste. Dat weer de eerste keer. Ja. Maar qua ziel en qua gevoel over het schip en wat we presteren, is maar in afstand nou lezen, vond ik 96 een van de allermooisten. Ja, Ja. ja. Denk je er nog wel eens aan? Vaak. Ja? Ja. En dan specifiek 96. Nou nee, maar wel om de wedstrijden. Mijn geheugen is niet zo geweldig, dus ik leef altijd in een beeld van alle wedstrijden, zeg maar. En dan maar de rest van die wedstrijden erbij, daar komen er 12, 3 momenten niet voor dat het schip zo vreselijk goed zeilt. Maar dat wist zelf net waarom, maar het is zo fantastisch. En dan was ik graag herhalen. Maar dat reist net op. Dus we wisten eigenlijk niet precies waarom het zo fantastisch is. Wij zijn wel eens dat we dan achter je voeren in dat radioboordje van Douwe die stuurt maar je pink. Ja. Is toch? Ja. Dan dat skip dat roeng gewoon, dat ging automatisch haast. Ja, dat Ja. ging het automatisch. Ja. Ja. En dan wist het oppermachtig. Ja. Ja. Ja, prachtig Maar ja, jongens. om het te vinden, dat is zo moeilijk. Ja. Ja, we beginnen hartstikke weer onder aan. Want ja, nou wat zei ik? De Gitty, de ITC-wekker. Nog één keer heel kwart, want hoe de wind waait je rokje. Hoe komt het bij de wind, Oh, mooi? wat shit, ik heb net zo'n fjouwer. Fjouwer op Langwaar.
Ik weet Ja, het. Oké. Ik Ja? hoop het. Ik Dan heb hoop- er net een jongen Nee. maar het zou mooi zijn. Ja, want we hebben heel iets zo'n snits weer te verrassing. Wordt morgen snits ik weer een verrassing? Ja. Ja? Ja. Dus we noteren hem, snits. Sowieso positief en negatief, maar blunt verrassing. Sowieso een verrassing. Ik vond het superleuk dat ze er weer is. Douwe. Echt Ja. superleuk. En Douwe natuurlijk ook, Geertje. Morgen dan zit je hier Aantjelle Soeboer. Ja, zeker. Kent u hem nog? Maar die doet een rede but. Ja, zeker. Ja. Even een P'er. Goed, dan zoek ik zeggen. Die show dan vooral weer. Want morgen dan ben we dan bij de podcast. Oh, wat een klapper. Dan dus vanuit Langwaard. Graag ontdaan. Dag.